Goeiedag allemaal, Dutchies to be. Welkom weer bij een nieuwe les. Ik wil een aantal lessen maken over uitdrukkingen, expressions. En ik wil dat een beetje thematisch doen. En daarmee bedoel ik dat deze les over uitdrukkingen gaat met kop. Eerst geef ik jullie de definities van het woord kop. En daarna zal ik een aantal uitdrukkingen uitbeelden of jullie foto's laten zien voor de visualisatie. Ik geef dus alleen een aantal voorbeelden en ik heb een lijst met meer uitdrukkingen met kop in de beschrijving gezet. Oké, de definities. Kop is een ander woord voor hoofd. Je hoofd. Maar eigenlijk gebruiken wij kop meer voor dieren. En voor mensen, als het letterlijk over een hoofd gaat, gebruiken we hoofd. Dus de eerste kun je vertalen met Engelse head, letterlijk head. De tweede is wat in jouw hoofd zit, in jouw kop. Your head, your brain. De derde definitie voor kop is het bovenste gedeelte voor iets. Bijvoorbeeld de kop van een spijker. Het is het bovenste gedeelte van de spijker. Of wij zeggen de kop van Noord-Holland. Dus in Nederland heb je provincies. En de kop van Noord-Holland is helemaal bovenaan in de provincie Noord-Holland. The top. Nummer 4 is dit, een kop, voor bijvoorbeeld een kopje koffie. En dat is in het Engels a cup or a mug. En de laatste, nummer 5, is een krantenkop of een kop boven een tekst. De header of de headline of de head van een tekst. Nu gaan we kijken naar de uitdrukkingen. En ik heb een aantal uitdrukkingen en die vallen in categorie 1, 2 en 3. De eerste is kop op. Kop op. Letterlijk. Hou je hoofd op. Kop op. En dat kan je zeggen tegen iemand die bijvoorbeeld... Ik kan het niet. Ik heb alles verkeerd gedaan. Ik weet niet wat ik moet doen. Hey, kop op. Come on, stay strong. Kop op. De tweede is kop dicht. Kop dicht. En dat is als mensen of kinderen te veel praten. Kop dicht. Koppen dicht. Hou je mond. Hou je bek. Dus in plaats van open met bla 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 bla, maak hem dicht. En we zeggen dus je hele hoofd dicht. Shut up. Dan de derde. Al ga je op je kop staan. Of je kan op je kop gaan staan. Op je kop gaan staan, letterlijk, is wat ik hier fantastisch aan het proberen ben. Geweldig. Wat betekent het? Nou, dit zeggen vaak ouders tegen hun kinderen. Want de kinderen willen iets. Mama, mama, ik wil dit. Ik wil snoep. Ik wil dit speelgoed. Ik wil En dan zegt de ouder, nou, al ga je op je kop staan, het gebeurt echt niet. Even though if you go stand on your head, you're not getting your way. En de laatste is je kop in het zand steken. Dat betekent letterlijk, je doet alsof je iets niet ziet. Er is een probleem? Nee, ik kijk niet. Ik stop mijn kop in het zand. So pretending something is not there. Pretending there is not a problem. Nou, categorie 2. En dat was in jouw kop, in jouw hoofd. Dus jouw verstand. Wat was het nou? Your brain. Je moet je kop gebruiken. You have to use your brain. Iets wat daarop lijkt is je hoofd erbij houden. To keep your head here in place. Bijna hetzelfde. Je hoofd of je kop erbij houden. En je koppie gebruiken. Use your brain.
En de laatste, een knappe kop. Letterlijk betekent knap, handsome or pretty. Je kunt het voor mannen en vrouwen gebruiken. Volgens veel vrouwen, en ook wel een beetje volgens mij, is Ryan Gosling letterlijk knap. Ik weet niet zo goed of hij ook figuurlijk knap is, maar een voorbeeld van iemand die figuurlijk heel knap was, een knappe kop, was bijvoorbeeld Einstein. Dus letterlijk een knappe kop is jouw uiterlijk. En dus de uitdrukking figuurlijk, een knappe kop, is very smart. Heel slim. Dan voor categorie 3 met een kop van een ding. Alles op zijn kop zetten. Dus dingen die staan hebben een soort van kop. Niet altijd letterlijk. En je kan alles op zijn kop zetten. En meestal gebruik je dit als je verliefd bent op iemand. Oh, je zet mijn wereld op zijn kop. Oh, you're turning my world upside down. Je zet mijn wereld op zijn kop. Of iets ergs wat er gebeurt. Dat kan ook de wereld op zijn kop zetten. Dus het is niet meer geordend. The world is upside down. Dit waren de uitdrukkingen die ik wilde behandelen in deze video. Zoals ik zei, zijn er nog veel meer. En ik heb ze niet allemaal in de beschrijving gezet. Maar wel heel frequent gebruikte. Dus daar kun je naar kijken. En dan heb ik ook nog een extra opdracht op mijn Patreon website. En die is toegankelijk. Of ja, accessible voor patrons. En als je een patron wordt, dan support je mij, maar dus ook jezelf. Want er staan altijd meer opdrachten, teksten die ik schrijf, podcasts die ik maak. 1 keer per maand heb ik ook een online groepsconversatieles met studenten. Dus als je meer wilt leren, kijk dan op mijn Patreon website. En ook om mij te steunen met het maken van deze video's en al deze content. Zodat jullie met mij Nederlands kunnen blijven leren. Ik wens jullie allemaal een heel fijne dag. Als het vandaag niet jouw beste dag is, dan zeg ik kop op. Kop op. En tot in de volgende video. Doei.